Het filteren heeft altijd wel een beetje een negatief imago. Maar dat denkt oud-wereldkampioen Grietine Schommers toch heel oorzaak. Ja, dit is de tweede nationaal filter die we organiseren hier in de wedstrijd voor de jeugd. En dit jaar hebben we de nieuweling en de junioren direct bij die. Ja, de categorie nieuwelingen, dat had wel enige uitleg nodig. Ja, de nieuweling, binnen het fietsen hebben we jeugdcategorieën, categorie 1 tot en met zo'n. En als je de jeugdcategorieën ontrennen, dan begin je dus in feite als nieuweling. Dan scoor je terug als een junior en daarna ben je neo-amateur. En nou klaar, als je het dan nog volhouden en heel goed bent, dan kun je dan een pro worden. Voeten omhouden, ja, goed zo. Hoe vaak trainst u hier nog voor? Nou ja, wel aardig vaak. Een speker in de week sowieso wel. Nou, jij doet best je lokale favoriet. Ja, dat is dus al, ja. Gisteren met de druk omgaan? Ja. Ja, ik ben hier van mezelf natuurlijk. Hè. Ik wil de club ik wil mooi laten zien, maar ja. Je mag net te volle druk vielen. Nou, het belangrijkste is karakter. En klaar, het is, zoals je hoort ook wel, het is een protte drek. Dus nou, je mag er zin in hebben om smarig te worden. En daarnaast mag je in dit geval een beetje techniek hebben. En dan klaar, een hartstikke gauw een mooie dag om samen te zijn. Oké, jongens. Hoe ging het vandaag? Ja, goed. Ik had voor de wedstrijd nog niet zo'n goed gevoel, want ik heb een enkel verrekt en dat ging nog niet helemaal goed. Maar ja, hoe de wedstrijd voorbij ging, ging het steeds beter. Eigenlijk is het zo dat het filter een beetje, ja, als net een goede weirenner weer, dan kost altijd nog het filter in. En nu komen ze eraan wel achter zeg maar, dat het echt heel goed samen gaat. En dat ze er misschien ook nog wel beter van wist om in de winter goed in het veld te trainen, om in de zomer weer goed op het dik te wijzen. Dus ja, ik denk dat het filter meer bekend is en dat het wel wat groter wordt. Ja.